VVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door Secon Logistics en het Vervoerscollege Venlo. Er is lang nagedacht en gepraat over de verbouwing van stadion De Koel. VVV presenteerde onlangs de plannen aan sponsors en supporters. De renovatie van het Venlose stadion vindt plaats in de vorm van een meerjarenproject. Ja, fase 1 is inmiddels in gang gezet. Dat betekent dat we hier op de business tribune de eerste dingen gedaan hebben. Oude stoelen zijn verwijderd hier staan. En je ziet hier een eerste voorbeeld staan van een nieuwe leren verwarmde stoel. Die straks voor het hoogste segment sponsoren hier terug gaat komen. Daarnaast gaan we komende zomer ook aan de slag om boven bij de beide trappen, waar de doorstroom heel slecht is, om die te verbreden. Dubbele trappen maken, dubbele deuren te maken, zodat de sponsoren ook veel sneller in de horecagedeeltes kunnen komen, ook met name in de rust. Eerste prioriteit heeft ook het parkeerterrein voor het stadion. Jarenlang was er geen geld om de asfaltvlakte vol gaten en hobbels aan te pakken. Ja, de parkeerplaats is een al jarenlang bekend knelpunt. Veel fans hierover klagen, tegenstanders ook die hier komen. Uitsupporters is de uitstraling, visitekaartje als je binnenkomt. Maar helaas op dit moment geen positieve, omdat de staat gewoon eigenlijk erbarmelijk is. Een investering die we ook zien dat die noodzakelijk is, dus die gaat deze zomer plaatsvinden. En dat betekent niet alleen de toplaag vervangen, maar eigenlijk gewoon echt een rigoureuze vernieuwing van in ieder geval van P1 en op termijn ook P2. Dus zodat we eindelijk een keer een fatsoenlijk affiche krijgen op het moment dat je bij dit mooie stadion aankomt. In het stadion is er goed nieuws voor de supporters op de Zuidtribune. Nog voor de competitie van start gaat, krijgen zij een nieuw dak boven hun hoofd. Veel fans hebben, die op de Z-tribune een kaart hebben, een seizoenkaart hebben, die hebben vaak geklaagd over met name ook lekkages. Dus gewoon natte stoelen in de koudere periode. Dus wat in ieder geval gaat gebeuren deze zomer is dat het dak waterdicht gemaakt gaat worden. Dat betekent dat er op de huidige dakconstructie een nieuwe laag gaat komen. En daarnaast is een van de veelgehoorde klachten gewoon de tocht. Heeft ook te maken met de constructie, omdat je het dak mag niet wegwaaien. Maar je wordt meer winddicht gemaakt, zodat de tocht veel minder gaat worden en mensen hier toch aangenamer een wedstrijd kunnen gaan bekijken. Voor deze supporters worden ook faciliteiten als toiletten en horeca verbeterd. De opknapbeurt van de Zuidtribune is tijdelijk. Uiteindelijk moet hier een compleet nieuwe tribune komen. Toen een jaar geleden duidelijk werd dat de toekomst van VVV in De Koel lag, is er lang gesproken over de verbouwingsplannen. Architect Bart Smeets, ook verantwoordelijk voor de laatste grote renovatie van het stadion in 2003, legt uit waarom het een lastig traject is. De Koel, daarom heet het De Koel, is ingegraven in een berg. Dat houdt in dat je vlugwegen en dergelijke, dat heel erg lastig is. Hè. Normaal stadion kun je onder de tribunes alle kanten uitvluchten, kunnen hulpdiensten daarbij komen. We hebben ook heel intensief met hulpdiensten gesproken over de toekomst van het stadion. Hoe we dat op een goede manier kunnen vertalen naar een plan wat straks ook voor de hulpdiensten goed bereikbaar is. En dat is een beetje een vervelend iets. De zichtlijnen vanuit de hoge tribunes die zijn net aan de rand, komt tot net aan de rand van het veld. Als daaronder mensen staan, dan kun je nog net de rand van het veld zien. Dus het lijkt heel eenvoudig om die stoeltjes naar beneden toe te trekken, maar daar ben je er niet mee. Want dan moeten die plaatsen wel allemaal vervallen. En met name die zichtlijnen, om die goed te krijgen, dat was toch wel een hele kunst. Maar het is gelukt. In het uiteindelijke masterplan wordt de huidige rondweg het laagste punt van de tribunes, waardoor het veld een stuk verschoven kan worden naar het midden en vanaf iedere plek in het stadion een goed zicht op het speelveld is. De capaciteit van De Koel wordt op termijn verhoogd naar ongeveer 12.000 plaatsen. Wanneer het masterplan voltooid is, hangt grotendeels af van de financiën. De club spreekt over uiterlijk 15 jaar. Zolang hoeven we niet te wachten op een nieuwe entree, waarmee het stadion aan de buitenkant een moderner gezicht krijgt. En na de zomer is de bedoeling dat we hier een nieuwe hoofdentree gaan maken. Dus om en nabij tot de letter S van het stadion richting de gevel komt een nieuw gebouw.
Twee verdiepingen met op de benedenverdieping een nieuwe receptiefunctie, merchandise, maar ook een museum en de historie van VVV natuurlijk weer terugkomt, ticketing en boven komen kantoren. En dat betekent dat na realisatie ook de huidige units zoals we die kennen, die zullen op termijn verwijderd worden. Waarschijnlijk is dat na afloop van komend seizoen. Waarbij dit gebouw medio winter klaar zal zijn. Dus er zal een kleine periode zijn waarbij we beide hebben. Met name volgend seizoen zijn de units weg. En gedurende het komend seizoen winter hebben we dus een fantastische nieuwe entree. De eerste grote facelift in het stadion vindt vervolgens plaats op de Oosttribune. Waar ook het nieuwe fancafé komt. Ja, hier de Oosttribune gaan we komend jaar mee aan de slag om daar de plannen nog concreter te maken. Maar de tekeningen zoals ze er nu liggen betekent dat deze tribune eigenlijk omhoog gaat. De huidige staantribune zoals je die hier ziet met 1600 plekken, die blijft gewoon overeind. En dan krijgen we hier een ophoging met nog eens 800 zitplekken. En helemaal daarboven komt een omloop zodat jij straks van boven over kunt lopen en ook naar de horeca kunt terwijl je gewoon naar de wedstrijd kijkt. En hieronder of achter de huidige Oosttribune komen diverse ruimtes waaronder eigenlijk het voornamelijkste gedeelte wordt een groot fancafé van om en bij 400 vierkante meter waar fans dus voor en tijdens en na de wedstrijd hun biertje kunnen drinken en dan gaan ze dus niet meer uit de tribune, maar loopt men zo het fancafé gedeelte in. De tribune van de harde kern zal uiteindelijk verhuizen van de oostzijde naar de westzijde van het stadion. Want op deze plek staat het uitvak gepland met op het huidige bijveld een extra parkeerplaats met sluis voor de supporters van de bezoekende club. Belangrijk in het hele plan is ook dat het stadion zijn charme behoudt, zoals de ligging en natuurlijk de legendarische trap. De trap blijft de trap en zal de traboe blijven. Die willen we zeker behouden. In de eindfase zal die trap misschien nog wel prominenter worden als dat ze nu is, maar die willen we wel zeker wel handhaven. Het wordt geen roltrap? Het wordt geen roltrap, nee, zeker niet. Sporters mogen daar op en neer rennen en lopen. En die trap wordt zelfs ook als trainingelement wordt die geregeld gebruikt door de spelers en door de trainers. Nee, dat zijn wel elementen die blijven. Dus het is een heel mooi groen stadion, hè. Dat maakt het ook heel bijzonder. Dat houdt in dat we in de toekomst daar ook rekening mee gaan houden dat in die wand die aan die kant komt, dat die achterwand dat die dan ook transparant zal gaan worden. Dat je daar het groen ook doorheen blijft lezen door die tribune. Want die tribune die zal omhoog gaan, die gaat hoger. Die sluit dan aan op de tribune die de Maastribune heeft. Uiteindelijk zit er dan allemaal rondom helemaal nieuwe kappen op. Zijn alle hoeken dichtgebouwd. Is het echt een gesloten stadion geworden, ja. De eerste fase van de verbouwing gaat zo'n 6 miljoen euro kosten. Er worden ook aandelen en certificaten uitgegeven om de nodige investeringen te kunnen doen. Ook voor fans is er de gelegenheid om een stukje van de club te kopen. Oh ja, niet onbelangrijk, de ondergrond blijft vooralsnog kunstgras. Maar op termijn wil VVV gaan spelen op een hybride veld. Een combinatie van kunstgras en echt gras. Tot slot, het laatste woord is aan de architect. Het leuke in het plan vind ik dat we eigenlijk, zoals het, wat we nu gaan realiseren, dat er iets voor gebeurt voor de sponsoren, dat er iets gebeurt voor de organisatie en dat er iets gebeurt voor onze eigen supporters. En de Oosttribune, ja, blijft de basis van bestaan en er wordt achter een nieuwe tribune omhoog gebouwd. En onder die ruimte ontstaat dan een hele mooie grote ruimte voor onze supporters. Dat die ook hun eigen home hebben. En dat vind ik eigenlijk een van de belangrijkste zaken. Dat alle trouwe supporters dat die zich weer kunnen vinden en een glas bier kunnen drinken. En kunnen feesten op de overwinningen van VVV. Ja. Ik vind het mooi, u zegt onze supporters. U voelt zich ook echt VVV? Ja, het is natuurlijk. We hebben 14 jaar geleden het stadion verbouwd. En sinds die tijd, ja, heb ik misschien 3-4 wedstrijden gemist. En zijn we trouwe supporter en zijn we elke thuiswedstrijd aanwezig. Dus ja, het is toch wel een heel leuk clubje en het zijn hele leuke avonden. We hebben in het verleden avonden gehad dat we elkaar aankeken en zeiden van, potverdorie, moeten we die gifbeker leeg drinken? Maar de laatste jaren
zien we prachtige wedstrijden en inzet. En als daar verloren wordt, maar wel met veel inzet en dingen toch geprobeerd wordt die wedstrijd te laten kantelen, dan ja, is dat prachtig om hier te zijn. VVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door Sicon Logistics en het Vervoerscollege Venlo.